Anansi en schildpad. Dit verhaal gaat over Anansi en schildpad. Het was Anansi's verjaardag en hij gaf een feest. Alle dieren van het bos waren uitgenodigd, want hij had heel veel eten klaargemaakt. Iedereen die kwam moest te eten hebben. Omdat Anansi alle dieren uitgenodigd had, kwam schildpad ook naar het feest. Het feest begon. Muziek speelde en er werd gedanst. Toen het tijd werd om te gaan eten, zei Anansi: iedereen moet zijn handen wassen voor tafel. Nu weet je hoe langzaam een schildpad loopt. Anansi had een waterbron achter in de tuin, een behoorlijk eind van